broer, ik ben helemaal vergeten, man. Ik ben eigenlijk naar jou gestuurd om accessoires te kopen. Ik heb mijn inrichting zo goed als klaar. Alleen nog decoratie. Geldt die 20% korting ook al die decoraties? Tuurlijk, broer. 20% Black Friday sale geldt op alles. Dat betekent ook op de decoraties. Wat heb je nodig? Broer, wat een mooie vaas heb jij hier, man. Is het ook met 20% korting? Ja, Rashid, dat geldt ook voor die vaas, jongen. Broer, deze ook 20% korting? Tuurlijk, ook die nu met 20% Black Friday sale. Ah, broer, deze moet ik echt hebben. Deze ook met 20% Black Friday sale? Ja, die ook, broeder. Neem hem maar mee. Oh, Willy. Broer, ook deze, 20% korting? Ook die, broer, met 20% korting. Maar broer, pak even pen en papier. Dit wordt een hele lange lijst. Nou, broer, schrijf het even gelijk op. Noem het maar op, jongen. Nou, willen jullie ook gebruik maken van onze Black Friday sale zoals Rashid? Dan moet je wel bij zijn natuurlijk, hè. We zien elkaar graag tot snel. Ciao, ciao.